Hallo, ik vind Friesland een hele mooie provincie en ik vind het ook voor de Elfstedentocht echt de moeite waard. En ik vind de plaats hartstikke mooi en daar rondom het IJsselmeer is ook prima en heel erg open. En daarom vind ik Friesland een hele leuke, mooie, begaanbare iets voor alles. Amai zeg, Friesland, is dat niet met een korte vee? Ja, dat is van Friesland, van de schaatsen toch? Amai zeg, dat kan ik niet, hè? Hans en Marianne en Jelle in hun dorp! Wat mij aan Friesland trekt? Ja, dat is een beetje moeilijk natuurlijk, want het is alleen maar een land, het is niet zo groot, maar ik heb een familie wonen, dus ik ben er wel, dus ik ben er al een keer geweest en ik ga er nog wel een keer naartoe. Nou, dat was wat ik van Friesland vond en mijn oma komt ook uit Friesland.